Een jaar of wat geleden ben ik samen met Pieter Jonge, Pieter Oude, hoofdconservator moderne kunst van Boijmans. Ja. Die ken ik uit mijn Rotterdamse tijd. Ben ik hier met een project begonnen. Ik ben een jaar of 7 geleden hier komen wonen in een dorpje verderop. Ja. En dat doe ik van alles. Ik zal niet te veel uitweiden, maar voor mij is mijn achtergrond in de culturele sector altijd heel erg drijvend geweest. Met name het werken met kunstenaars. Ja. Wat ik heel sterk doe is vanuit de context van mijn plek, echt ook fysiek waar ik woon, en daarbuiten kijken hoe kun je nou eigenlijk ons erfgoed, de tradities, het hele rijke oudste cultuurlandschap van Nederland, dat gaat u zo meteen zien hè, bij de Maaseggen. Ja. Hoe kun je dat nou verknopen met hedendaagse kunst en cultuur? Daar was ik met Pieter over aan het sparren. En om een lang verhaal kort te maken, daar hebben we lang over gedaan, over gepraat en geschreven. De traditie van weg- en veldkapellen, zoals we ze in Brabant-Limburg kennen in het verleden. Laten we die eens als het ware actualiseren. En zoals gezegd verbinden met hedendaagse kunst. We hebben met hulp van gemeentes en fondsen een onderzoeksopdracht kunnen wegzetten, een vijftal, en daar zijn we de fondsen weer voor gaan doen. En we hebben dus 4 kunstwerken tot nu toe kunnen realiseren, tenminste daar zijn we mee bezig. Ja. We gaan straks Panta van Verlieshout bekijken in Gennep, nou Joep kent u. Ja. Het tweede werk dat kunnen we helaas niet zien, dat staat in het Kruisherenklooster in Sint-Agata, dat is van Maria Roosen. Ja. Het derde werk is nu in aanbouw en daar zit al heel veel effort in. Er zijn 5 mannen, timmermannen, vaklieden hier uit het dorp. Yeah. Want voor Sachi Miyachi is het maken eigenlijk onderdeel van het kunstproces zelf. Die hebben dit werk zijn ze aan het realiseren. Daar komt nog een vloer in. Het is het heet kloostergang, dus het refereert aan een kloostergang. Het is een lemniscaat, een 8. Het symbool van oneindigheid. En wat je straks kunt doen, net als vroeger een kloosterling is oneindig, bij wijze van spreken, rondjes lopen door het Nou, de Bijbel zal niet meer gebeuren, maar met iets anders of gewoon. Geweldig. Ja. Los daarvan, dat heb ik gisteren ook geschreven voor een stukje voor het dorp, vind ik het ook heel erg belangrijk dat het daarna ook van het dorp wordt. Ja. Dus als mensen hier toneelvoorstelling willen doen of iets anders, sluit het in je armen. Ja. Nou, staat hier ook echt mooi. Ja, dat mooi. Is geweldig. Ja. En dan moeten we komen en dan lopen we naar een ezelshemel. Dat is ook lekker spannend. Ik doe meubelmakers en interieurbouwers opleiden. En Sachi die wilde heel graag dat ik timmer meubelmakers zou maken. Ja. En mijn team was niet zo enthousiast daarover. Omdat dit eigenlijk, als je naar het bouwwerk kijkt, het eigenlijk meer bij bouwtimmerlieden hoort. En, maar goed, ik heb toch groen licht gekregen. Alleen corona. Toen mochten een hele hoop dingen niet meer. Ja. Nog geprobeerd om het in een project te gieten, maar het lukte gewoon niet. En toen zijn we dan toch maar met 5 vakidioten uit het dorp aan de slag gegaan. Ja. En Wim is een houthandelaar. Oh, ja. Kijk van hout. We hebben een beetje verstand van hout. We zien zou dat gemaakt moeten worden in. In vurenhout, want zomaar voor 5 jaar blijven bestaan. Ja. Ja, we gaan niet zo'n vrijwilligerswerk maken. En dan voor 5 jaar? Ja, nee, dat doen we niet. Nou, nee. Dus hebben we geluk gehad dat tegen een partij hardhout aangelopen ben. Die iemand uit Suriname had die geïmporteerd hier in Nederland. Maar dat lukte niet, kon je niet verkopen. Ja. En toen hebben we er een bod op gedaan. En dan hebben we dat zelf laten zagen. En dan staat er iets voor de komende 25 jaar. Ja. En dat is gewoon mooi. Dat is gewoon mooi dat je ook dorp door weer een beetje in de kaart kunt zetten. Ja. Of op de kaart. Het mooie is waarschijnlijk dat als het hier een tijdje staat, dat het ook echt... Ja. Dan wordt het één met de natuur. Het wordt alleen maar mooier. Ja. Ja. En hoeveel uren werk zit erin? Genoeg. Daar zullen we niet over beginnen.
En wanneer is het helemaal af? Augustus zat wel in. Maar we moeten nog. De vlonders komen er nog in. Ja? Dan komen er nog twee trappen op. Hè? We moeten naar boven kunnen lopen. En dan komt er ook nog een vlonder. Dus kijk, je gaat dan hier erop. Ja? Aan deze kant. Hè? En dan loopt hij zo rond. Ja. En dan gaat hij hier van omlaag. Kijk, en dus die oneindigheid. Je kunt en blijven. Nou ja, ik hou van wandelen en ik begrijp dat de baan dus 40 kilometer is, dus dat kan ik in een weekend en dan, dan kom je hier langs. Oh, en hier. Ja, maar die heb ik al klaar. Dan zie je er langs ons gekomen. Maar deze baan vind ik dan met die kunstwerken, vind ik dan mooi om te lopen. Ja, we gaan ons dorp een beetje versieren, mooier maken. En hoe ga je dat doen? Dat weet ik nog niet. Dat weet je nog niet? Nee. En wat vinden jullie van zoiets, voor kunstwerken in het weiland? Ja. Wel vet als die af is. Ja. Gaan jullie dan ook op? Ik denk het wel. Ja. Hebben jullie nog meer ideeën van wat je met... want jullie gaan je eigen dorp versieren. Hebben jullie al een idee hoe je dat gaat doen? Ga je slingers ophangen? Of ga je een beeld maken? Of ga je de straat kleuren? Dat kun je ook doen, hè? Dus dan gaan we het verder. En mag alles? Dat heel veel. Denk ik ook niet. Heel veel. Ja, wel dat heel is veel. Fijn altijd als er heel veel mag. Ja. Ja. Je bent toch ook minister van wetenschap? Zeker. Ja. Heb je een vraag over wetenschap? Of wil je wetenschapper worden? Nee, alleen wat moet je dan doen als voor zo'n baan als wetenschapper? Als wetenschapper? Er zijn heel veel verschillende banen als wetenschapper. Het begint dat je je school moet afmaken. Dat je daarna gaat studeren. En de meeste wetenschappers gaan daarna nog promoveren. Dus dan ga je echt een onderzoekstraject doen. En dan kun je of bij een universiteit of bij een onderzoeksinstelling iets gaan onderzoeken. Je kunt in een laboratorium beestjes gaan onderzoeken. Rondom corona een vaccin gaan maken. Dat kun je onderzoeken. Maar je kunt ook in de geschiedenis, je kunt ook de geschiedenis van je eigen dorp gaan onderzoeken. Dus er zijn heel veel vormen van wetenschap. En het is heel belangrijk dat jonge mensen blijven kiezen voor de wetenschap. Dus hou die belangstelling warm, zou ik tegen de leerkracht zeggen. Maar het is vooral, wat je eigenlijk vooral nodig hebt, is dat je heel nieuwsgierig bent en graag dingen onderzoekt. Hey, dus met de hele school gaan ze het project lopen. Ja. Gijs, weet jij iets meer al over de discussie Nou, wij gaan met, sowieso is dit eigenlijk een beetje, staat het een beetje centraal in het thema, tenminste, want ik ben leerkracht van groep 7-8. En wij gaan een soort van tijdscapsule maken, want we gaan het dorp gaan we in ieder geval bekijken. En daar komt ook het thema bezinning in voor, waar dit eigenlijk ook over gaat. En er wordt dan gekeken naar de gebouwen zoals de kerk, er heeft hier een synagoge gezeten, wat is de relatie daarmee. En we gaan kijken, hoe was het vroeger? Dus hoe werd bijvoorbeeld deze plek vroeger gebruikt? Hoe wordt die nu gebruikt? En hoe zou die in de toekomst gebruikt kunnen gaan worden? Dus dat nemen we er eigenlijk even mee. Ja, nog een oude synagoge en volgens mij ook nog een oude Joodse begraafplaats. Ja. Hoe komt dat hier? En wie maakt daar gebruik? Ja, heel, heel interessant. Gelukkig hebben we daar wel bevlogen oud-leerkrachten voor, die daar heel graag over vertellen. Ja. Die nemen we dan ook aan. Ja. En dan mogen jullie ook gewoon lekker naar buiten. Dat is lekker, hè? Als je even het klaslokaal uit mag naar buiten en gewoon echt lekker iets doen. Misschien kunnen jullie gewoon alvast een handtekening vragen. En dan zet je er zelf een contract boven wat je gaat doen. En dan is dat ondertekend door de minister. Heb je pen en papier bij je? Ja. Ja dan? We gaan mijn schouw halen en drinken wij. En wat is jullie favoriete plekje in het dorp? Wat is het allermooiste plekje? Favoriet is denk ik de beek. De beek? Ja, daar zwemmen we altijd met vrienden. Kun je daar lekker in zwemmen? Ja, best wel. Ja. Ik vind het bij de Maas altijd wel heel erg mooi. Ja, mooi hè, langs de Maas. Ja. Moet je wel oppassen met zwemmen? Ja. Ja, dat is een probleem. Ja, dat is een probleem voor de nieuwe stroom. Ander nog favoriete plekje? Wat is jouw favoriete plekje? In het bos. In het bos. Wat ga je doen in het bos? Kom wandelen met onze hond. Met de hond? Ja, het is de hond natuurlijk heel fijn. Ja. Geen hutten bouwen dan? Soms wel met vriendjes. Ja, omgeving erin, toch? Ja. Ja, mooi. Ja. En jij, wat vind jij het mooiste plek in het dorp? Ik vind ook het bos. Het bos. Uh-huh. Dus ik moet echt een keer naar het bos gaan kijken. Ja. Ja. Nou. De heggenvlechters, daar weet je ook alles van. Ja, want die heggenvlechters hier,
die hebben van mij een prijs gekregen. Die heb ik ze in Den Haag uitgereikt, omdat die heggen, dat is erfgoed. Dat is iets uit het verleden dat we heel belangrijk vinden. En het feit dat zij dat nog steeds kunnen, dat heggen vlechten. En we zeggen van ja, dat noemen we dan met een chic woord immaterieel erfgoed. En daar hebben ze van mij een prijs voor gekregen. En toen heb ik ze beloofd dat ik zou komen kijken hoe ze dat doen. Want ik vind het zo bijzonder, heggen vlechten, dat ik dacht van, daar kom ik een keer naar kijken. Dus daar ga ik dadelijk naartoe. Kan iemand van jullie dat ook, heggen vlechten? Jouw vader? Doet hij daar mee? Ja. Heeft hij dan ook heel veel schrammen na afloop? Hij is kampioen, dus die is spannend. Oh, kijk. Met vier hoveniers hier in de deur. Ja. En toen waren we een middelste kampioen. Ja, want het is heel zwaar werk. Ja. Want ze lieten mij de handschoenen zien. Dan moet je echt hele stevige handschoenen aan. En als je het goed kunt, ja, dan sta je dus niet onder de schrammen. Maar knap van je vader. Ja. Met die blanco check zal dat meevallen. Mooie handtekening. Ja, je hebt gewonnen. En hoe duur het hout door in Suriname is, doet toch die mens. Toch kan ik goed geld aan verdienen. Dus die liet een hele hoop komen. Maar toen begon het. Invoerrechten. Ja, dat was dan nog wel te doen. Maar omdat al het hout uit Suriname kwam, moest dat allemaal door de scan. Want gewet maar. En dat kostte hem ook een hoop. Toen moest je dat vervoeren, had je dat naar een zagerij toegebracht. En toen gingen ze zagen, maar het rendement, ja, als je 10 kuub koopt, had je geen 10 kuub hout. Dan had je maar misschien 5, hooguit 6,5 kuub. Oh, 6, misschien 5. Nou ja, maakt ook niks. En toen had hij, dat ging niet. En toen liep ik bij die zagerij, of ja, bij die man die dat zou, dan zou ik die samen liggen. En toen heb ik toch een bod opgedaan en toen hebben we onderhandeld. En, daarom kunnen we dit ook in Harthout bouwen. Ja, en als wij het nog niet verwerkt hadden, ja, dan had je toch ook maar gelegen als overleden. Ja. Dit is stuk wat we geschaafd hebben. En er zit ontzettend veel hars. Alleen, het is plek, het adem steeds, de harsgangen komen terug. Maar het is... Ja, met steken. Ja. Mooi, hè? Ja. Ja. Is dat het culturele erfgoed eigenlijk van Suriname nog hier? Ja. Ja. Nou, ja. Toch mooi, hè? Ja. Ja. Eind augustus. Ja. Dan kom de kieken. Ja. Als je wil die trapjes op en ja, oké. Okay. Maar dan moet het wel zeggen wanneer je komt. Ja. Want dan zorgen we ook dat we flyen. Begin juli. Ja. Antoine, je weet dat ze bij perron 22 kan overnachten. Zeker, hè? Oh, okay. Ja. Maar zeker weten dat er gevlocht is rond 1400. Het klooster van de Kruisheer in Sint Agata. Het oudst bewoonbare klooster nog in Nederland. Vandaar dat het enige gebied is in Nederland waar nog die heggen te vinden zijn. Het was een gebied van 15.000 hectare voorheen. Er is nu nog 2.000 hectare van over. Als het Maasheggengebied. Ja. 2.000 kilometer heg. Er is nog 200 kilometer van over. Dus 10% van wat het ooit was, is er nog. En langzaam, stukje bij beetje, wordt het wel weer uitgebreid. Maar je zit ook uiteraard ook in Nederland met wateroverlast. Als het heel hard regent, dan hebben we hier een probleem. Rijkswaterstaat is nog heel erg op dat het elders niet overstroomt. Dat mensen geen natte voeten krijgen. Dus dat is nogal de balans zoeken tussen wat erbij kan. En we gebruiken de oude patronen van de kaart van 1850 nog als patroon waar de heggen moeten komen staan. Dus als hoe het er toen uitzag, dat willen we graag weer terug hebben. En die 200 kilometer die er is, dat doen jullie allemaal? Nee, wordt het onderhouden. Ja. Dit worden dan struwelen. We lopen straks een stuk en dan kunt u wel wat grotere struwelen zien. Deels wordt er gevlochten. Om het weer terug te brengen dat het er goed uitziet en dat het eigenlijk weer door kan groeien. Want als je een struweel wordt, krijg je onderop niks. Mm-hmm. En bovenop een hele grote groene bol. En daaronder is groeit helemaal niks. Er moet zonnig bij kunnen. Vandaar is het snoeien en het vlechten is wel een goede manier om de biodiversiteit van zowel plant als dier en insecten om dat in stand te houden. We hebben bossen, struwelen en heggen. En heggen die kun je knippen. En dat wordt ook wel gedaan om ze in ieder geval in toom te houden. Ja. Ja. En vlechten is een manier om een heg goed in toom te houden. Ja. Ja. Nou,
vrolliehemd. Ik weet niet of je die, die lek kan, maar het is een vrolli, dat is een Brabants voor vrouw. Ja? En een hemd is de vorm van een vrouwennachthemd. En daar heb je nog een ander bij, de peperkoek. De peperkoek, ja. Ja, de peperkoek, dat is een langwerpig perceel. Ja, ja, ja. De Maasseggenstijl gebruikt geen hulpmiddelen. En de Duitsers zijn gewend om het vooral met hazelaar te vlechten. En hier hebben ze voor het eerst in 2020 met meidoren gevlocht en dat vonden ze heel schoon. Deze zijn ze twee keer geknipt. Dus dat loopt vanaf het eerste seizoen loopt het enorm loopt de tijd. Ja. En omdat hij zo licht maakt, kan hij onderop op de grond opgroeien. Als je het heel dicht laat van de bovenkant, dan komt er onder geen zonlicht meer bij. En dan schiet het niet uit. Je moet de kunst om die vlakken vrij groot te houden, maar toch stevig genoeg. Ja. Ja. Maar dit is niet een vlechttype wat voor veekering gebruikt wordt. Nee, want als je dit in de winter, lijkt mij dat open is. Dat het te veel open is allerlei kampen. Nou, als die goed doorgroeit, dan groeit je met takken ook wel dichter. Dat groeit wel dichter. Ja. Ze gebruiken wilgen tenen om het aan de bovenkant af te vlechten, als afwerklaar. Onze verplichting is als wij gaan vlechten, dat wij, als we een heg hebben die loodrecht op de Maas staat, dat die naar de Maas toe kijkt, de heg. Dat je dus de takken die kant op legt. Daar is de Maas. Yeah. En vlechten we parallel aan de Maas, dan moeten we met de stroomrichting van de Maas rekening houden. En waarom is dat een traditie? Als de Maas eruit gaat, dan als hij met de stroom meegaat, dan breekt de Maas minder af. Dan blijft hij beter staan. Okay. Anders dan gaat hij tegen de keer in en dan breekt de zaak. Hier zie je de stijl afwerk. Ja. Dat is een begin, dat ziet er fantastisch uit. Dat is hartstikke mooi. Die paaltjes staan eigenlijk, die tikken ze met een hamer, tikken ze erin. Maasheggenstijl is daarin ook heel erg af te laten straks zien. Maar het ziet er hartstikke mooi uit als het eerste jaar, zeg maar. Maar na verloop van tijd kijk je wat die palen vergaan, want het zakt in. Ja. En heb je kans dat de hek instort. Ja. En we haast ook in. Wilgen takjes om te binden. We gebruiken geen vlechtstroken die eroverheen komen. Alleen maar de meidoorn. Alleen de meidoorn gebruiken we. En dat is een oude heg, deel, hè? Ja. Die is ingeboet als nieuwe tussen geplant om het weer één geheel te maken. Ja. Er staan relicten tussen, zijn waarschijnlijk 150 tot 200 jaar oud. Ja. Dus dan zijn het dikke meidoorns. Maar goed, als je ze omzag, weet je, dan kun je de ringen tellen, maar dan ben je ze wel kwijt natuurlijk. Ja. En dit wordt ingezaaid? Ja, het is één keer ingezaaid en het blijft nu blijft het eigenlijk continu. Ja. Het is een prachtig land. Ja, het gebied, maar het komt omdat het altijd gevlochten is. Dus de hekken zijn bijgehouden, dat maakt het zo uniek. Dat vanuit het cultuurlandschap. Ja. Het hekkenvlechten staat, Maasheggenvlecht staat op de erfgoedlijst. Ja. Immateriële erfgoed. Ja, belangrijk. UNESCO en nieuwe generaties worden die... Dat is onze zorg. En daar willen wij het geld ook voor gebruiken wat wij gekregen hebben met de erfgoedprijs. En we hebben nu contact met de groep die ook genomineerd was uit Den Bosch, de erfgoedbende. Ja. En zij gaan ons helpen met vloggen en bloggen en om jongeren. Maar daar hebben we het geld ook voor nodig om daar in ieder geval het een en ander voor aan te kunnen schaffen. Oh, wat leuk dat jullie met elkaar gaan. Ja, we hebben afgesproken. Ja. Ja. Als de coronamaatregelen goed voorbij zijn, dan gaan we dat in ieder geval zeker doen. Ja. Wij zitten in een andere leeftijdsgroep, bloggen en vloggen en zo, dat doen wij nog niet. Nee. Komt nog. Dit is de hiep, dus dat ingezaagde stammetje voor drie kwart ongeveer. Daar zetten we de hiep erin. Hij is hier ook verstevigd, anders gaat hij frikken stuk. Dus we moeten met frikken laten we leggen. Daar hebben we dit soort handschoenen. Ja, ik zag het toen al. Ja,
dat is eigenlijk nodig, want er komt geen doorn doorheen. Prachtig. En jassen hebben jullie. Dit is wat we aangeschaft hebben voor dit jaar. Ja, super mooi. Samen met de... Ja. Kun je ook mee in de regen staan. Dit is een waterdichter. Ja. Er zit een binnenjas in. Ja, vliesvest. Rood hebben opvallen en een petje. Dat we zichtbaar zijn. Ja. Dus we zijn mooi uniform. Nou, dat is goed besteed. Ik heb een klein presentje voor u. Oh. Vanuit de Maasheggen. Een paar producten uit de Maasheggen. Een kaart en een boekje over Maasheggen UNESCO. Super. En ik hoop een keer terug te zien. Zeker. Om te vlechten, liefst. Meer dan een keer. Het is november. Nee, maart is het kampioenschap, maar vanaf november, als u via onze website maashekken.nl meldt, dan... Hou ik het in de gaten. Ja, zeker doen. Het een bijdrage leveren aan het beleefbaar maken van kunst. Ja, ja, ja. En dat is daar een prima voorbeeld van. En we vinden het fijn om daar een bijdrage in regionaal, internationaal verband te kunnen leveren. Ja. Ik denk, met dit project ook wel heel mooi dat juist die link met erfgoed en met kunst. Dat is wel echt heel bijzonder hoe dat wordt gedaan. Dat maakt het project ook wel mooi. Ja. Ik denk dat een stukje rust en bezinning en samenwerken met deze kunst is echt... Wat voor ons ook wel bijzonder was. Ja. Nee, ik vind het heel, heel mooi dat hè, het erfgoed en gewoon, kijk, waar komen we vandaan, wat betekent die, wat is daar nog? En dan die verrassing van moderne kunst onderweg, die ook aan weer echt een soort moment van, dat je denkt, wat is dit? Ja. Ook wel weer aandacht geeft op een moment van reflectie. Ja, dat maakt zo'n route echt fantastisch. Ja. Ja. En hij is niet behaagzuchtig, dat zie ik in de reacties wel. Dat moet echt, goede kunst moet ik schuren een beetje. Ja. En dat zag je in de kloostergang ook, want we beginnen met kapellen. Als een kloostergang geen kapel, dus we gieten het concept ook niet in beton. Het gaat uiteindelijk over de thema's, bezinning, rust. Ja. Het werk van Joep gaat daar natuurlijk ook heel sterk over. Joep is altijd bezig geweest met autarkie en zelfstandig, onafhankelijk leven, maar ook met je helemaal afschermen. Ja. Daar heeft hij allerlei kunstwerken voor gemaakt. Panta ook. Je bergt jezelf op in een schelp en je kijkt naar het allesomvattende naar buiten. Een beetje zoals de Colosseum in Rome, waar je hetzelfde effect hebt. En voor weer zo'n rust. We zitten hier aan het Pieterpad. Ja. En ik hoop dat hij veel gebruikt wordt daarvoor. Ja, en je kunt er ook echt in staan. Ja. Dan komen er aan deze kant in fase 1,2 twee werken te staan. De andere is heel erg interessant. Die hebben we nu organisatorisch helemaal rond. Die komt exact op de grens met Duitsland te staan bij de gemeente Goch. Dat is een grenskapel van Frank Havermans. Ja. En die speelt ook met het verhaal grens een spel. Dus als je daar straks in staat, dan heb je een lichtlijn overheen. Dat is de grens met Duitsland. Oh, wow. Hij staat 2,5 meter Duitsland in. Je krijgt beneden een soort ontmoetingsplek. Dan kun je met je overburen praten. Ja. En er zit een soort monoculair in, waarbij je op een grenspaal kijkt. Nou, we hebben heel lang lopen zoeken naar die ultieme situatie. En ik hoop, we hebben een ontzettend goed contact met het museum in Goch, dat wij, en daar heeft het Nederlands consulaat nog geweldig in geholpen, in Düsseldorf. Daar zit tegenwoordig weer een cultureel attaché, gelukkig. Ja. Want in Noord-Rijn-Westfalen wonen evenveel mensen als in Nederland. Ja. Dat we straks echt de grens oversteken met het project. Ja. Misschien daar wel. Historisch was het ook één gebied, hè? Ja. Die grens was er vroeger helemaal niet. Nee, we hebben heel bewust dat we daar ook weer cultureel attaché zijn, omdat die
Als je kijkt ook hoeveel mensen over de grens in die kunst- en cultuursector werken, is het een hele intensieve samenwerking. Dus, en we hebben daar heel veel bij te winnen. Ja, het zijn ook musea in jullie achtertuin. En, dus het is heel mooi om dat over die landsgrens te doen. Ja. Ja. En u heeft het uitzicht alle kunnen genieten. En aan de overkant zien we het kerkdorp Ottersum. Ja. En dit is het zogeheten Niersdal, waarin de afgelopen jaren heel veel is gebeurd qua inrichting en qua toestellen. En hier vinden ook allerlei activiteiten plaats. En we hopen dat, dat we het zo kunnen blijven behouden. Ja, prachtig. Maar je ziet ook wel heel veel mensen zitten gewoon nieuwsgierig zijn na het werk in het begin vooral. Hè? Dat het ook allemaal net stond dat heel veel mensen aan het kijken zijn. Wat is het nou en wat betekent het zelfs voor? Ja. Kun je erin? Maar we zijn eruit hoor. We zijn eruit. De plaatselijke jongeren zijn er helemaal uit daarop. Ja. Het is de balzak. Ja. Het belangrijkste, zei ik straks in Vilingsbeek, was op een gegeven moment een ding van het dorp wordt ook. Ja. Van de stad in dit geval. En hier is het wat dwingender in vorm. Bij Miyachi heb je wat meer mogelijkheden ook. Maar, en we gaan nu de komende jaren gaan we verder kijken of we de route kunnen verdichten met elkaar. Dus ik moet weer een tweede ronde gaan fondsen werven. Nou, dat komt wel goed. Om ook te kijken of we nog, en dat is wel een uitdaging, of we nog meer dat erfgoed, wat ook steeds maar leeg komt te staan natuurlijk. Ja. En dat is nog wel eens een probleem met het bezoek. Dat steeds meer kerken zijn ook echt fysiek dicht. Hè. Vroeger waren ze open. Ja, ja. Om allerlei redenen. Om te kijken of we daar niet interventies kunnen doen met hedendaagse cultuur of kunst in dit geval. Ik zag in Helmond echt fantastisch theater in de Oude Kerk. Echt heel mooi. Ja. Maar ik heb echt prachtige dingen gezien. Dus daar is heel veel mogelijk om ook dat ook wel weer levend onderdeel van een gemeenschap te laten zijn. En ik vind het wel gelukkig op heel veel plekken waar het ook een publieke functie houdt of een maatschappelijke functie. We hebben bibliotheek, boekhandels en in Arnhem een restaurant met hotel in een kerk. Ik was in Appingedam waar het echt een restaurant is geworden, maar ook waar je een ander kerkje hebt wat een buurtcentrum is geworden. Maar dat het publiek toegankelijke plaatsen blijft, dat het echt van een gemeenschap blijft, is daarbij echt heel mooi. Ja. Ja. Brabant heeft het kloosterjaar natuurlijk, met het kloosterpad. Ja. Wat natuurlijk een belangrijke rol speelt ook in de herbestemming. De ene gaat bier brouwen, in Sint-Acht, daar kun je wonen mensen. Nu in het klooster ook. Ja. Ja. Het is echt terugkijken en vooruitkijken. Het is echt heel mooi. Ja. Ja. Nou. Maar mooi om te horen dat jullie als gemeente Gennep een eigen cultuurfonds hebben. Ja. Ja. En gebruik dat voor ook kunst in de openbare ruimte? Jazeker. Ja. Ja. En we hebben zojuist, dat is een wens die overigens uit de gemeenteraad is gekomen, hebben we een onafhankelijke commissie daarvan aan het fonds gekoppeld. Die dat dan een beetje kunnen beoordelen. Kijk, we willen natuurlijk altijd open uitstralen van, joh, kunst is voor iedereen en door iedereen. Maar wij denken dat het goed is dat het dan toch met mensen die oog hebben voor artistieke uitingen, een beetje professioneel daar een beoordelingsfactor in te bouwen. Ja, ja. En dat is eigenlijk, dat komt volgende week, gaan we daar een besluit over nemen. En dat is de volgende stap in het beleid. Ja, je kunt lokaal, heb je zoveel beter zicht op wat het in lokaal in de gemeenschap kan doen. Mm-hmm, ja. En daar is cultuur, zeker in deze tijd, kan zo'n prachtige verbindende factor zijn. Dus, gewoon heel lastig zijn om iets van de grond te krijgen, ook financieel gezien. En dan is het gewoon wel heel erg goed als zo'n fonds is wat net dat extra duwtje kan geven dat het wel gerealiseerd kan worden. Ja. En ook om lokale initiatieven, maar ook juist om grotere initiatieven te kunnen ondersteunen, is het gewoon heel erg mooi dat dat door dat fonds kan. Het zou erg zijn als je vanuit je inwoners helemaal geen reactie zou krijgen. Nee. Dan zijn we nog verder van huis, niet waar? Ik zeg altijd, we hebben het niet goed gedaan. Nee, ja, nee. Maar er ligt ook een verplichting aan onze kant, in dit geval aan mijn kant. Dus je praat met de parochie. Op de Veedijk, informeer je de mensen. Ja. En dat is niet dat je met alles kunt meewaaien, je moet een project realiseren. Maar je moet wel uitleggen waar je mee bezig bent. Ja. Dan helpt het verhaal ook weer, hoor. Mm-hmm. Het is eigenlijk vlekloos verlopen, ook met de Duitse boeren. We moesten een stuk land van een privaat land hebben. Nou, iedereen enthousiast. Ja. En het is niet de esthetisch makkelijkste kunst, hoor, die we realiseren. En daar zie je ook weer. Ja, Facebook moet je niet te vaak kijken. Nee, maar goed. En jij bent gelukkig die dit allemaal mag doen hier. Ja, onder andere, ja. Het fantastische hier vandaag aan de Kapellenbaan is dat het een combinatie is van
erfgoed, waarin we terugkijken waar we vandaan komen met scherpe moderne kunst die je aanzet tot reflectie. En die combinatie is fantastisch en ik vind het heel mooi om te zien dat ook de lokale overheid hier meewerkt om dat te realiseren. Want het voegt echt iets toe aan het erfgoed en zorgt ook dat we blijven reflecteren op de plek waar we zijn. Dus fantastisch gedaan hier, hele mooie samenwerkingen. In de convenanten die ik met onder andere Brabant Stad heb gesloten, maar ook met andere provincies en steden, is voor mij heel belangrijk dat we ook aandacht hebben voor erfgoed in het landschap. Voor het groene landschap, de waarde die ook het landschap vertegenwoordigt in het nationale erfgoed wat we hebben. En wat hier gebeurt is eigenlijk dat convenant uitvoeren. Precies zorgen dat het fantastische van dit landschap hier ook beleefd kan worden door mensen en ook echt als cultureel erfgoed wordt neergezet. Dus het is eigenlijk wat we in het convenantenpapier hebben, zit hier meteen in de praktijk.